wij houden enorm van authentieke mensen. Nou, en het zou zomaar kunnen dat Marinda authentiek is. Misschien is ze wel heel jong. De oude spulletjes van... Goedemiddag. Hey. Hallo? Hey. Hey! Wij waren op zoek naar Marinda. Ja, die is hier. Wacht. Kom hier. Kom, wacht. Waakhond. O jee. We riskeren een boete, zussen dat erachter. Op de schutting. Nou ja, misschien kunnen we ons er nog goed kletsen.Kum ze of kum ze niet? Ja. Goedemiddag. Hallo. Hallo, ben je Marinda? Ja. Wij zagen het bord aan de straat. Ja. Die mag die even weg. Ja, maar je hoeft niet bang te zijn. Ja, maar ik hou daar niet van. Echt niet? Nee. Oh, wat Ik hou jammer. niet van foto's. Maar wat is de bedoeling? Nou, wij maken een programma voor L1, de Limburgse omroep. Waarbij we à l'improviste door de provincie rijden. En als we ergens iets zien waarvan wij denken dat is leuk, daar zit misschien een leuk verhaal achter. Dan gaan we polshoogte nemen en dan gaan we in gesprek met mensen. Levert vaak hele leuke dingen op. En ik speel zelf graag met woorden. Ja. En ik vond authentiek vond ik zo leuk. Nou, dat vind ik leuk om te horen. Dat vind ik namelijk heel creatief. Zelf bedacht of goed gejat? Nee, zelf bedacht. En dus dacht ik van laten we eens kijken wie Marinda is, Ja. wat ze doet en wat authentiek is. Nou, oud ben je niet? Nou ja, ik ben wel grijs. Ja, dat is mijn werk. Oude spulletjes. Ja, brokanten. Ja. Even voor de mensen die het niet weten, wat is brokanten? Ja, Wat is het oud. verschil tussen brokanten en antiek? Nou, antiek is natuurlijk 100 jaar. Sowieso, tussen de 80 en de 100 jaar is antiek. En brokant, ja, dat is het sleets, hè, waar de verf al wat vanaf is. En ja. Ja, je mag binnenkijken, maar de camera dat hoeft voor mij echt niet. Wat jammer nou. Ja. Kijk, want het is jouw ding, dus Ja, dat weet als ik, we het maar- verhaal willen optekenen, dan hebben we ook jou nodig. Dan, Ja. dan kunnen we het niet zonder jou doen. Dat snap ik. Maar dat is niet voor mij weggelegd. Nou, tot nu toe doe je het vrij aardig. Ja, om een hoekje. Dat is net als met foto's, duik ik ook weg. Ja. Ja. En die jongens, wie zijn dat? Wie zijn jullie? Wij zijn, ik ben zo van... 3 zonen. 3 zonen, Ja. waarvan jullie er 2 zijn. Ja. Oké. Middelste broodje zit binnen. Oké. Die duikt ook weg. Die duikt ook weg. Oh, die lijkt het meest op jou. Qua dat wel, ja. Ja. Man, dat moet je gewoon doen. Nee, dat kan ik niet, Guy. Ik heb dat gezien op tv. Oh, jij kent het Ja, programma. ik heb wel eens een keer gezapt dat dat voorbij kwam. Oké. Ik ken de hele... Dus wat jou betreft zijn we goed volk. Ja, wat dat betreft wel, ja. Kijk. Marinda, wij hebben altijd het grootst mogelijke respect voor mensen. En wij zenden niets uit wat mensen niet willen. En als jij zegt van nou, ga maar een deur verder. Ik wil het echt niet. Dan doen we dat. Ik dadelijk klanten krijgen, hè. Ik werk nu op afspraak. Dus daar zit ik op te wachten nu. Dus ja, ik mag maar, omdat ik beneden 50 vierkante meter heb, maar 2 mensen binnen hebben. Ja. Dus dat gaat al niet samen. Nou, dat hangt er een beetje van af wanneer de klanten komen. Want Nou, binnen nu en een kwartier denk ik. Oh, dan zouden we al lang klaar zijn. Man, vertel gewoon iets kleins, wat je net zei, en dan is het toch goed. Dat is precies wat je zegt. Hé Guy, als jij het zo goed weet. Nee, ik zeg alleen, dat is Doe jij het dan? dus
bedoelt alleen maar goed. Ik ben makkelijker en willen jullie Hij- koffie? Hij bedoelt het alleen maar goed. Is Guy de oudste? Gideon is de oudste, ja. Gideon. Gideon. Aparte naam. Hoor je niet zo vaak. Nee, klopt. Gideon. Maar mijn naam hoor je ook niet zo vaak. Nee, nou, dat vroeg geluidsman Frank zich net al af. Marinda Ja. is ook een aparte naam. En mijn man heet Lume. Lumen. Lume. Lume. L-U-M-E, hoor je ook bijna niet. Nee, lumen ken ik wel. Lichtopbrengst. Ja, nee, dat is Lume. geldopbrengst. Oh, daar liggen zijn interesses. Nee, die vaart. Die vaart. Ja, Binnenvaart. nee. Grote vaart. Oh, Kustvaart. is hij kapitein? Dus die is op zee nu. Maar in dit gezin is maar één kapitein op het schip. En dat ben ik thuis. Dat klopt, ja. Ja. Oh, en dus, hoe zit het dan? Hij is... Maar jullie nemen nu op, denk ik. ja? Ja, daar was ik al bang voor, want ik zie hier een hondje staan. Ja, dat is Ja. Frank zijn hondje. Ja. Die eigenlijk hoognodig naar de trimsalon moet. Kijk, weet je wat het voor mij is? Wij zitten hier nu nog geen 1,5 jaar. Want het was mij nog nooit opgevallen Nee, we inderdaad. zitten hier nog niet zo heel lang. Nou, de opening daar heb ik allemaal nog niet kunnen doen om corona. We gingen hier eind oktober in en in februari hadden we het een beetje op orde. En nou ja, toen, inmiddels zijn we een jaar verder. Dus mijn winkel is gewoon nog niet helemaal zoals ik het in gedachten wil hebben. En dat geldt net als buiten, want we hebben eerst een heel nieuw dak en alles erop moeten zetten. Dus ik had zelf al wel wat reclame in een krant of wat willen maken. Maar Limburgse zenders die ken ik nog helemaal niet. Maar het overvalt me eigenlijk een beetje. Dat snap ik. En ik denk dat jullie dat erom doen, omdat je dan de leukste verhalen krijgt. Nee hoor. Nee, Oké, het is, nou, dat het, dacht is, ik. het is nu eenmaal zo dat de spontaniteit, Ja, dat bedoel ik. dat, ja. oh bedoel je dat? Ja, Ja. ja, je verpakte het iets minder, Ja, klopt, dat je meteen spontaan... iets minder positief ik snap richting het, ons. Ik snap het. Alsof wij... En ik vind het ook leuk dat jullie interesse tonen hierin en dat het jullie aanspreekt. Nou, dat vind ik natuurlijk hartstikke leuk. Maar ik ben gewoon geen beeldmateriaal, dat is niks voor mij. Nee, maar je doet het best goed buiten beeld. Buiten beeld. Ja. Buiten beeld wil ik wel wat vertellen, maar niet in beeld. Volgens mij heb je Marinda nog amper in... nee, kijk, Mitch knikt van nee. Nee, want ik dook daar al weg. Ja, want ja, ik dacht ja, dat de ja. jongens een grapje maakten. Ja. Maar we hebben dat al eens vaker gedaan hoor. Een heel gesprek van 12 minuten met iemand die amper zichtbaar was. Ja. Dus ik wil wel een gesprek, maar niet zichtbaar. Dus dat is wel een keus. Ja. Nog 4 minuten. Wat vind jij, Guy? Wat er wel vind. Dat ze niet in beeld komt? Ja, dat moet ze zelf weten, maar ik zou het wel doen. En hoe heet je broer? Sam. Ja. Alleen Sam of is dat ook een afkorting van... Nee, dat Oké. is En Justin. En Justin? Ja. Oké. Hey, ik vind dat heel erg interessant dat jouw man op de grote vaart zit. Ja, maar daar hoor je hier ook niet zo heel veel. Nee. Wij komen uit het, of althans, we hebben gewoon ook in het noorden gewoond. Hoor je niks van? Hier bijna niet. Nee. Heel veel kennen het beroep hier niet. Nee, ik bedoelde je tongval. Ja, ik ben geen Limburger. Nee, Nee. dat hoor je heel Dan ga duidelijk. ik Dus ook dan niet- is mijn vraag, als jouw man op de grote vaart zit, Ja. hoe kom je dan in godsnaam in Broekhuizen-Vorst Ja, dat is terecht? een leuk verhaal. 2 jaar geleden had ik er ook nog nooit van gehoord. Ja, wij zochten een oud pand. En hiervoor zaten we in Veldhoven, tegen Eindhoven. Ja? En daar had ik al een jaar of 15 een klein winkeltje achter huis. Maar daar kreeg ik geen detailhandel op. En we werden 40 en 50 en wij wilden allebei nog ooit eens een oud pand opknappen. Nou, en dat stond in Broekhuizen-Vorst. Ja, dus zodoende. En hier kreeg ik wel de detailhandel op en hier kon ik wel de winkel starten. Dus zijn we 2019, oktober zijn we hier. Maar moest er echt veel aan gebeuren? Je Alles. had het over een nieuw dak. Ja, we hebben inmiddels een nieuw dak. Maar wie heeft dat gedaan dan? Is Een nu... bedrijf. Nee, dat heeft een bedrijf gedaan. Oké, En het de is rest niet doet zo mijn dat man. u met twee rechterhanden heeft? Nee, de rest knappen we zelf op. Oké. Ja. Dus dat is een 10, 15 jaren plan. Beetje bij beetje. En die jongens, helpen die nog een beetje mee? Af en toe, maar dat is niet hun ding. En dat hoeft ook niet.
Nee, want het is jouw plan of samen Ons met plan, je, ja. jullie plan. Ja. Hey jongens, hoe bevalt het jullie hier eigenlijk in Limburg? Ja, ik vind het wel prima. Ik vind het wel prima. Ja. Oké. En jij, Gideon? Ja, ik woon hier nu sinds een half jaar. Ik vind het hier rustig. We hebben hier ruimte wat we wouden en kunnen doen, ook voor iedereen denk ik. Wij kunnen hier een beetje in de scheur bezig zijn, mama hier. Wat zijn jullie aan het doen nu? Ja, mijn broertje heeft een scooter gekocht en die gaan we helemaal van nul opbouwen. Dus alles reviseren en ja, beetje bij beetje alles ook in staat brengen. Ja, Ja. het zit er wel in bij die jongens. Knutselen en zo. De jongste en de oudste wel, de middelste niet. Oké. Die houdt daar niet van. Nee. Dus lekker belangrijk, lekker rommelen. We hebben Ja. ruimte voor hier nu. Maar vrienden gemaakt al inmiddels hier? Jawel, ik Ja? ja? Dat was het probleem niet. Dat was het probleem niet. Nee. In Broekhuizenvorst. Ja, mooi toch? En ben jij inmiddels een beetje gewend? Ja, heerlijk rustig. En ik ben gewoon altijd hiermee bezig. Ja. Dus mijn dagen zijn altijd te kort. Al is het nu lastig qua inkoop. Ja, België zijn ook geen markten nu. En Frankrijk is lastig. Ja, er komt heel veel uit Frankrijk, hè? Hoor ik zo links en rechts van mensen waar we al geweest zijn. Ja. Nou, ik vind zelf vooral het Frans en het Belgische brokanten het leukste. Dus ik rij ook nooit naar Duitsland of naar Engeland. Dus ik heb eigenlijk alleen maar Frans, Belgisch en een beetje Nederlands spullen. Ja. Tot slot dan. Oud-antiek. Ja. Dan denk ik authentieke mensen ook. Of wij authentiek zijn? Ja, dat gevoel heb ik wel. Je bent wel jezelf, je blijft jezelf. Je zegt Ja. ook heel duidelijk wat je wilt en wat je Klopt. niet wilt. En dat geven mijn kinderen ook mee. Ja, nou, Dat is- klopt. Daar heb ik nooit zo over nagedacht, maar misschien wel, ja. Nou, dat was de gedachte die ik had bij oud-antiek.